Leerlingen knappen snoezelruimte op. Sloop oudste huizen van Venray. Het is vandaag 28 oktober. Dit is het PNMA-journaal. In navolging van de Energy Battle zou er in Venray een food battle moeten komen, vindt het CDA. Met als doel de voedselverspilling tegen te gaan. Volgens de partij wordt 30% van al het gekochte voedsel weggegooid. Het CDA vindt dat de bewoners bewuster moeten worden gemaakt. Het CDA spreekt van een win-win situatie. Lager energieverbruik en kostenbesparing voor de burgers. Leerlingen van de gildeopleidingen in Venray zijn bezig met een bijzonder project. Zij willen de snoezelruimte in het zorghuis in IJsselstein opknappen. Het initiatief kwam vanuit het zorghuis. Zij stelde Alex van Vliet, docent aan de gildeopleidingen in Venray, de vraag of hij niet eens kon komen kijken naar hun huidige snoezelruimte. Want daar was men niet helemaal tevreden over. Het was een nogal onsamenhangend geheel. Om deze ruimte op te knappen is Van Vliet een tijdje terug samen met een groep leerlingen maatschappelijke zorg die ervaring hebben met gehandicaptenzorg aan de slag gegaan. De ideeën zijn er, dus er is flink gebrainstormd. En nu wordt dat concreet ze zijn al een keer daar geweest, hebben rondgekeken. En nu wordt het concreet in plannen uitgezet. Voor mensen die in de gehandicaptenzorg werken of met dementerende ouderen werken, is de term bekend. Een snoezelruimte. Maar wat is het nu precies? Ja, snoezelruimte is eigenlijk een ruimte die prikkelarm is, maar die stimuleert prikkels op te wekken, zeg maar. Dus mensen die niet kunnen horen of niet kunnen zien of weinig prikkels opvangen, doen ze dan stimuleren met kleuren en met geuren en voelen, ruiken. En om ook de zintuigen bij de cliënten van het zorghuis te prikkelen, gaan de leerlingen de snoezelruimte in IJsselstein herinrichten en zullen zij nieuwe onderdelen toevoegen, zoals onder andere een voelbord. Het thema wordt water en natuur. En over alles moet goed worden nagedacht, want een snoezelruimte is een belangrijk onderdeel in een dergelijke instelling. Omdat men heel graag een ruimte wil hebben waar ontspanning makkelijk aangeboden kan worden. Maar niet alleen ontspanning, maar ook juist bepaalde prikkels die je ergens anders of veel te druk zijn of niet kunt aanbieden. Maar daar juist wel kunt aanbieden. En ja, dat is eigenlijk een beetje het is een beetje een soort moderne chillruimte, zou je haast zeggen. Maar het moet ook geen disco zijn van allerlei zintuigelijk geweld. Dat is ook allerlei prikkels, dat is ook niet. Het moet juist gedoseerd aangeboden kunnen worden. De leerlingen zijn iedere dinsdag aan het werk met het project. Op dit moment zijn zij op zoek naar sponsoren en bedrijven die hun kunnen ondersteunen in de realisatie van de nieuwe objecten. De groep studenten is erg enthousiast en gedreven. Ja, ik vind het superleuk. Ik help graag mensen. En ja, wij allemaal als klas vinden het ook wel leuk om met de handen bezig te zijn en met mensen daarvoor deze opleiding natuurlijk. En we willen graag meer leven inbrengen in die mensen en blije gezichten is altijd wel leuk. Ja, super. Ja, onze hele klas die zit dan in de gehandicaptenzorg, zeg maar. En ja, mensen hebben ook gewoon hulp nodig en steun. Het is gewoon een mooi project. Binnenkort gaan de leerlingen in de snoezelruimte zelf aan de slag. Het project moet na de kerstvakantie voltooid zijn. Inventief stelt in zijn algemene beschouwingen op de begroting 2015 het democratisch gehalte van de dorps- en wijkraden in Venray ter discussie. Het komt zelden voor dat er verkiezingen worden gehouden. In de praktijk worden nieuwe leden gevraagd om aan te schuiven. De dorps- en wijkraadleden blijven zonder ooit gekozen te worden soms jarenlang op hun post. Inventief vindt dit niet gewenst. Fractieleider Tino Zandbergen wijst erop dat de gemeente vaak het oor te luisteren legt bij de raden. Hij had van de nieuwe coalitiepartner D66 een speerpunt verwacht. Om te zorgen voor democratische verkiezingen. Het trok gistermiddag veel bekijks. De start van de sloop van de vervallen witte huizen aan de Hoenderstraat. Wethouder Jan Lonen mocht de eerste handeling verrichten van de sloopwerkzaamheden. Hij hijste zichzelf in pak in de sloopmachine en haalde de zijkanten van het dak met enige hulp van een deskundige naar beneden. Vandaag het begin
van de sloop van de Witte Huizen. Dat heeft u mogen doen. Was dat de eerste keer zoiets? Nou, dat ik zo'n gebouw mag slopen was voor mij inderdaad de eerste keer. Ik heb wel eens wat kleinere dingen mogen slopen, maar dit is natuurlijk wel redelijk uniek. En is dat nou moeilijk? Nou, als je even goed luistert naar de echte meneer die er verstand van heeft, dan gaat dat wel vanzelf. De grote hoeveelheid mensen die kwamen kijken naar de start van de sloop toonde wel aan dat dit een historisch moment voor Venray was. De oudste huizen van Venray, die al ruim 30 jaar onbewoond zijn, gaan verdwijnen. Nou ja, voor Venray is het misschien ook wel ergens een beetje jammer dat de oudste huizen van Venray, die gaan nu verloren, maar dat was niet meer te redden. Ik denk dat voor Venray heel goed is dat deze lelijke plek, om het zo te zeggen, die vervallen huizen, die nu weggaan en dat er echt iets moois voor terugkomt. Het is een heel mooi moment voor Venray. De sloop gaat in totaal 2 weken duren. Tijdens het afbreken van het historische gebouw worden enkele onderdelen gespaard. Er zitten wel nog wat historische elementen in, die gaan we proberen te behouden voor zover dat mogelijk is. Ja, maar over 2 weken moeten we zover zijn. Welke historische elementen hebben we het dan over? Kunt u daar iets meer over vertellen? Er zitten nog wat muurankers in het gebouw. Nou, die gaan we proberen er nog met enige zorg uit te halen. Na de sloop wordt direct gestart met de realisatie van het nieuwe bouwproject. De Witte Huizen maken plaats voor historisch kwartier De Laathof. Dat is commerciële ruimte in de Plint, net zoals de rest van de Hoenderstraat. En hierboven komen 4 stadsappartementen en in de Bontekoestraat 6 studio's. Totaal 10 woningen dus. Zijn die allemaal al verkocht? Ja, 6 van de 10 zijn er verkocht en die andere 4 hebben we goede hoop op dat de komende maanden ook zover is en dat alles verkocht wordt. Naar verwachting vindt de oplevering in april plaats. Op zaterdag 8 november is er van 11 uur tot 1 uur 's middags een informatiebijeenkomst voor belangstellenden over het nieuwbouwproject in het naastgelegen restaurant Floris. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrij helder. De temperatuur daalt tot zo'n 6 graden. Morgen overdag is het overwegend bewolkt. Er valt af en toe wat lichte motregen. 'S Avonds wordt de kans op regen wat groter en het wordt 's middags maximaal 14 graden. Dankjewel voor het kijken en graag tot donderdag.